Bij de weggeefhoek in Buurthuis Zuilen kunt u bruikbare spullen inleveren. Het inleveren en ophalen kan 5 dagen per week tussen 9 uur en 5 uur. We hebben een publiciteit gedaan in de krant van mensen van, ja, als jullie wat weg te geven hebben, jullie zijn er van harte welkom. En dat heeft zo'n rage gegeven dat hier 4, 5, 6 auto's per dag staan om uit te waaien. En dat doe jij dan? Ja, doe ik voornamelijk. Ja, ik krijg bij mensen help, het zijn meestal ouderlijke mensen. Mensen die overleden zijn, hele hoop spullen hebben en dat komt dan hier naartoe. En hoe vind je dat om hierbij betrokken te zijn? Heel leuk. Waarom het ook zo goed loopt, is dat Beb en Rob, maar ook Medea en Theresa en Fatma, die werken hier knoethard om te zorgen dat mensen ook gewoon leuke spulletjes mee kunnen nemen die ze eigenlijk anders niet kunnen krijgen. Van toren tot servies tot noem het maar op, ik kan hem opbrengen, is geen probleem. Maar jullie repareren het niet? Ook dat doen wij. Wij hebben hier een mannetje, Henny genaamd. En ook die repareert de boel. Hebben jullie ook nog iets wat al heel lang is en niet wordt opgehaald? Dit soort dingen. Kijk, tenminste, hele oude kleding of hele oude schoenen. Ja, dat kan weken, soms maanden blijven liggen. Okay. Hebben jullie ook... We gaan straks naar bed over de kleding. Ja, nee. Mijn tweede moedertje. Is dat jouw tweede moeder? Dat is mijn tweede moeder. Oh. Ja. Hoe komt dat zo? Diep respect voor deze mevrouw. Waarom? Ja, ik bedoel, van we zijn achter de balie met z'n tweeën gekomen. En ik bedoel van, ja, je hoeft me wat te vragen, ze doet het. Is dat misschien ook de reden dat je toch met deze oude spulletjes bent gaan werken? Komt dat door Beb? Uiteraard. Je moet er wel een type voor zijn, hoor. Er zijn ook mensen die tegen me zeggen, dat jij dat doet. Ik zeg, ik ben een mensenmens en waarom niet? Het is heel leuk om te doen. Ik motiveer ze ook om mee te helpen eventueel. Worden wat je hoopt. Het is nog steeds wat ik wil. En ik zeg dat ook in de actieve zin, omdat ik ook vind van dat we hiermee door moeten gaan. En dat het belangrijk is dat zeg maar dergelijke laagdrempelige en lichte activiteiten en ook zo'n weggeefhoek, maar ook de huiskamer, dat is gewoon zo ontzettend essentieel. Mensen die voelen het gewoon in de portemonnee. Van, is dat bij wijze van spreken, ik noem misschien 2 of 3 televisies. Mensen staan s'avonds te kijken, pas televisie kapot. Ja, en dan komen ze dan hier van en dan zie je die mensen opvrolijken. Van ja, ik heb weer een televisie. Okay, dat hoeft geen plasma te zijn. Zou u zelf bijvoorbeeld wel willen hebben wat er nu is? Als ik iets zie, dan denk ik, zal ik het meenemen. Maar ik denk, ja, ik kan het nog betalen. En een ander misschien niet, want dan is het mooi. En dan doe ik het niet. Ja, ik heb een beetje openklappen. Ja, deze zetten we even hier. Dit is ons magazijn. Je krijgt hier zeg maar tussen de 800, 8500 en de 1000 man zeg maar, per week krijg binnen. Ik bedoel, als je ziet in wat voor gek huis, ja, van zo hebben we het helemaal vol staan en je draait je eigen om en het is weg. Ik bedoel, het is een gek huis af en toe. Kijk, ik bedoel van, kijk, en vooral met ja, heel veel mensen met audiospulletjes komen ze, potten. Pannen, fasen. Nee, vanmorgen. Vanmorgen. Ik bedoel, je draait je eigen om, want het is gewoon weg. Dus je hebt geen opslagruimte nodig? Bijna niet. Nee. Kijk, alleen ja, de kleding. Die mevrouw die ging een Albert Heijn wagen halen om die televisie in te doen. Vind ik zo mooi, hè? Dus met een Albert Heijn wagen, dan heb je hem nodig, hè? Ja. Toch? Ja, daar krijg ik tranen van in mijn ogen. In deze luxe tijd, dat iedereen maar koopt en doet.